Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Goodbye stranger, it's been nice. Hope you find your paradise. Try to see you, point of view. Hope your dreams will all come true. Goodbye Mary, goodbye Jane. Will we ever? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert met mij een bijzondere gast aan de tafel. We vinden het Omroep Friesland een café. Ze doet een hele mooie opleiding in Arnhem. Creative Writing. Is ook al heel lang creatief dwaande. En ik vind het mooi dat ze de gast is. Want ze is van origine een vrije zinnen. Ze had ook teksten mijn naam dat ze hartstikke druk mee is. En ik zie haar als een groot talent. Hella Jet Hogeboezem. Mooi dat ze er bent. Welkom. Dankjewel, wat fijn dat ik er mag zijn. Hoe is het? Ja, eigenlijk wel goed. Ik heb, zoals dat ik studeer in Arnhem, dus ik heb carnavalsvakantie in plaats van voorjaarsvakantie. Vier is dan echt carnaval of net? Elke avond aan het bier, sowieso, absoluut. In mijn eentje, in mijn kamer, in mijn ouders thuis, ja. Ja, precies, ja. Maar, hoe bent je op die opleiding te lonen, Kam? Nou, voordat ik een hersenbloeding kreeg in 2020, studeerde ik muziektheater. En het was mijn grote droom om na mijn revalidatie terug te gaan naar muziektheater. Maar dat bleek toch wel een beetje lastig, want als muziektheater, of als performer sowieso, is bewegen en alles wel een beetje een belangrijk ding. En ik ben linkszijdig verlamd en spastisch, dus bewegen is nou niet echt mijn grootste hobby en talent. Maar toen ik muziektheater studeerde, was altijd de tekst al voor mij, daar zat voor mij mijn grote passie en liefde. Dus toen ik terug wilde naar muziektheater, zeiden zij ook, maar ga eens kijken bij creative writing. En daar heb ik toen toelating gedaan en daar zagen zij mij eigenlijk niet als een getalenteerde student, ondanks mijn beperking, maar met mijn beperking. En zo ben ik zo daar binnengekomen en ben ik nu aan het schrijven. Ja. Hoe bevalt het? Heel erg. Ik dacht, ik ga daar zitten en ik ga elke dag met hartpijn zitten dat ik niet muziektheater studeer, maar ik ben eigenlijk godsgruwelijk gelukkig daar. En ik ben ook steeds heel dankbaar van dat ik eigenlijk gewoon op mijn reet achter een bureau mag zitten en schrijven. In plaats van dat ik dingen moet, zeg maar, je moet een vis niet vragen om in een boom te klimmen. Je moet een spastische verlamde vrouw niet vragen om bewegingstheater te maken, denk ik. Nee. Maar creatief denken, het creatief dwaan, het creatieve proces op zich, daar ben je dus al een hele tijd mee dwaande. Ja, eigenlijk al mijn hele leven. Vroeger op de middelbare school, op de jeugdtheaterschool. Daarna bij het theater, wat voorstellingen gespeeld. Altijd bezig geweest met het theater en dat werd later schrijven. Begon het ook met theater? Of wie er eerst bijvoorbeeld muziek of iets Ja, anders? als kind was het muziek, het kinderkoor in het dorp. En mijn vader zit in de muziek, dus daar was ik mateloos door gefascineerd. Ik heb nog heel lang pianoles gehad, dus dat heeft niet heel enorm vruchten afgeworpen. Nou, ik kan nu nog wel spelen, maar ik ben dus verlamd aan mijn linkerhand. En dan is basnoten spelen toch wel erg ingewikkeld. Ja, dat wordt dan wat complex, hè? Ja, ik kan eenhandig aardig een liedje spelen, maar... Ja. Maar dat creatieve, dat had hij dus ook altijd wel oorsprutsen al. Ja, ik ben altijd... Vroeger was het wel echt de droom van een beroemde zangeres of actrice worden. Nu is dat iets meer gewoon mijn verhaal willen vertellen en dingen maken. Dat pianospelen, dat zei je al, die is het al even. Die is dat thuis al? Of weer een gitaar of een blokfluit voor squallen? Hoe dat begonnen eigenlijk? Nee, we hebben nog steeds thuis in de gang een oude, extreem valse piano staan. En het maakt niet uit hoe vaak je dat ding stemt. Hij blijft gewoon niet goed klinken. En daar heb ik op leren spelen. En toen ik een jaar of 13, 14 was, dacht ik... Nou ja, ik heb de liedjes uit het muziekboek van meester Peter geleerd. Maar nu wil ik wel echt mezelf kunnen begeleiden. Dus toen heb ik mezelf echt leren akkoorden spelen en begeleiden op piano. Maar toen hoogste dus eigenlijk al een beetje op muziek en theater en... Nou ja, vooral de teksten dus. Ja, dat teksten is eigenlijk echt pas later gekomen. Ik denk toen ik een jaar of 18 was, dat ik dacht, oh, dit kan ik eigenlijk ook. En het vind ik eigenlijk het allerleukste. Dus dat kwam later pas.
Hoe doe je dat schreeuwen? Je gewoon zitten, maar mag je helemaal afzonderen bijvoorbeeld? Of... Nou, heel vaak wakker met een idee. En dat moet dan op dat moment geschreven worden. Dus dan half slapend pak ik mijn telefoon erbij en ga ik typen. Ik word wel eens gewoon wakker met hele gedichten in mijn hoofd. Want hoe juist is het? Bist u een poëet? Of meer een songschreeuwer? Of verhalenschreeuwer? Of bist Safie nog net? Nou, ik ben niet helemaal zo ver. Ik ben niet heel goed in poëzie, want ik ben niet heel goed in subtekst. Ik ben niet te concreet voor poëzie. Dus ik ben denk ik gewoon een tekstschrijver, een verhalenschrijver. Maar ik doe ook wel veel met drama schrijven in het podium. Oké, dat is meer naar het theater daar dus. Ja. Dan. Maar het is nu nog in deze fase van de opleiding nog heel erg ontdekken. Want toen ik begon zei ik vind het allemaal leuk, maar ik ga absoluut geen boek schrijven. En nu heb ik een half jaar proza gehad en denk ik, dat vind ik echt heel leuk. Dus Dat zou ik zomaar als kinderen dus. ja, Dus het is wat dat dan belangrijk naar rond het begin. absoluut. Wat voor squallen is het eigenlijk? Kies me een beeld schetsen? Een grut gebouw, een Ja. grutte groep, Westien-Sist, een grutte klosse? Of... Nou, Artes is de kunstacademie in Arnhem en het bestaat uit eigenlijk 2 gebouwen. Je hebt boven op een berg heb je het conservatoriumgebouw, dat heet Kraton. En dat is verschrikkelijk ontoegankelijk en onbereikbaar. Het zit boven op een berg dus. En dan onderaan diezelfde berg staat het Rietveldgebouw, dat is de kunstacademie. En daar zitten alle beeldende opleidingen en ateliers. Vind je dat een leuke omjouwing? Is het West-Moa's mijn prodde zin hinnig is? Of leuk. Een omjouwing kan ik enorm inspireren natuurlijk. Ja, het is absoluut inspirerend dat er zoveel kunstenaars en creatievelingen rondlopen. Het is wel vervelend, want het is heel ontoegankelijk en heel onhandig om daar op school te zitten met een beperking. Want ben er meer die mij een beheining der roeren in? Of ben je van de weinigen? Ik heb er eigenlijk heel weinig ontmoet. Je hebt wel, veel mensen, kunstenaars hebben vaak dingen zoals ADHD of autisme, want die uiten zich vaak creatief. Dus dat wel, maar de fysieke beperking. Ik heb ook in mijn tekst staan, de kunstenaar is toch eigenlijk een beetje de able-bodied supermens. Ja. Vooral de acteurs en de dansers natuurlijk, die kunnen gewoon heel goed bewegen. Ja, precies. We beginnen met muziek draaien. Laten we daarvoor even nog beginnen. We draaien nog begin Supertramp. Ja. Goodbye Stranger. Dan wil ik die in de leeftijd net verknallen, of verklappen. Maar dit is net uit die jeugd, hè? Nee, maar ik heb andere leuke herinneringen aan dit nummer. In 2019 speelde ik in een voorstelling van theater, Part-Time Paradise. En het refrein van dit nummer was het motto in het script. Dus het stond vooraan voor het script. En daarom associeer ik het heel erg met die voorstelling. En daarmee stonden we op Oerol. Dus een hele leuke herinnering. Dus dat is gewoon heel dierbaar. Ik ga nog meer muziek van die krijgen. Jentel en de Boer geven nou Yes. draaien. Waarom zij? Nou, dat is Jentel en de Boer zijn een kleinkunstduo. Dus zij maken hele mooie Nederlandstalige theaterliedjes. En Liever dat je slaapt is het nummer waarin ik in 2019 auditie heb gedaan voor de muziektheateropleiding aan het conservatorium. Oké, dus dit is wel een heel bekend nummerke voor Ja. maar. Ja. En het is een heel prachtig nummer. Het gaat over, iemand zingt over haar partner en realiseert zich eigenlijk, je bent zo leuk en zo mooi en ik hou zo van je als je je bek maar houdt. Dus ik heb liever dat je slaapt. Dus dat vind ik heel komisch en heel goed. Het is heel goed geschreven. Zo mooi, zo lief en zo onschuldig, zo geestig en geduldig als je slaapt. Zo rustig, met je mond half open, in je dekens weggekropen als je slaapt. Maar elke dag is het een feest, dan komt de zon en is het tijd om op te staan. Dan moet het hoofd gaan praten, Rob en Ron komen vanavond, zorg jij dat er eten is. Liever dat je slaapt. Prachtig nummer van Jentel en de Boer. Zie op het muzieklistje van mijn gast van Joert. Hella Jet Hogeboezem. Ze doet creative writing in Arnhem. Ze komt van origine hier uit Friesland. Wij een heel iets mooi dwarpje. Wergeer. Wie het leuk dwarp trouwens op te groeien of net? Nou, wat ik wel moeilijk vond aan opgroeien is, mijn ouders zijn uit Groningen naar Warga verhuisd toen we jong waren. Dus ik heb me daar altijd een soort import gevoeld. Ja, dat is nooit echt een werkgeerster worden. Nee, dan de kinderen uit mijn klas die waren dan ook neefjes en nichtjes van elkaar en dan sta je er toch ver vanaf. Vond dat moeilijk of
Dit ben gegeven. Nee, je had wel je eigen groepje importmensen waarmee dan je gezellig de migranten uit het dorp speelden. Ja. Ja, want hij is een echte een muziekman wat dat betreft. Michiel Hogeboezem, hè? Producer. Komt Supertramp. Daar hebben we met Jippen en ik een beetje via hem dan. Maar dat is wel een beetje van zijn generatie, denk ik, hartstikke in die muziek. Ja, ik ben wel heel erg opgegroeid met echt de jaren 80, jaren 70 rock en pop. Maar ook vanuit mijn moeder heel erg met ABBA. Dus ik denk dat ik dat wel heel erg van mijn ouders heb meegekregen, ja. Ja, want wat lust is verder een protte? Jentel en de Boer draaien we dus nog al even. Ja, op mijn lijstje, hier staat ook Parcels, dat luister ik heel veel. En de band Wolfpack staat ook op mijn lijstje, vind ik fantastisch. Ik luister nu dus veel funk. Funk, ja. Lekker uptempo. Ja. Want hoe beleefst dat? Gist er wel eens naar concerten taal? Gist er wel eens naar theatervoorstellingen taal? Of bist er meer die het lekker thuis zit, internet en van televisie? Nou, ik zit wel het liefst thuis, maar bijvoorbeeld voor school moet ik ook wel veel naar het theater. En ik ben afgelopen jaar voor het eerst sinds mijn ziek zijn weer naar een concert geweest. Maar dat is natuurlijk niet heel laagdrempelig meer, want ik kan niet zomaar 1,5 uur in een zaal gaan staan. Dus dat gaat niet zomaar meer. Daar moet je plannen en over nadenken. Ja. Welk concert wie dat trouwens? Parcels. Ah. In Avas Live. En dat wie leuk? Het was fantastisch. Het was zo goed. Ja. Maar het is natuurlijk, wat ik wel ervaarde was, ik was dan in mijn rolstoel en op het minder valide platform. En dan zit je daar wel en dan denk je van, ik wil eigenlijk gewoon staan dansen in die zaal. Kom bij de rest in. Ja. Ja, ik kan me iets voor voorstellen. Opleiding, creative writing. Laat je een papier. Misschien is het wel leuk om daar even in te gaan. Je had iets kreun, dat is ik voordragen. Yes. Wat is het voor tekst eigenlijk? We hebben één vak dat heet proces en onderzoek. En dan ben je eigenlijk bezig met wat het is om schrijver te zijn en hoe je dat eigenlijk aanpakt. En daarvoor moeten wij vaak van ons lokaal helemaal boven in het conservatoriumgebouw helemaal naar beneden naar de kunstacademie lopen. En dat is voor mij best wel een tocht, want ik ben slechter been. En eigenlijk heb ik een tekst geschreven over hoe ik het ervaar om die wandeling steeds te maken. Er loopt een meisje, /vrouw, /student, op de trappen van het Rietveldgebouw. Ik heb iets zwarts langwerpigs onder mijn linkerarm geklemd. Het ziet er een beetje onhandig uit. Ik ploeg mezelf treden na trap op. Mijn linkerarm die het nog nader te bepalen object klemt, is bewegingsloos. Achter mij loopt die jongen in de beige corduroybroek. Ik hou van hem. Hij van mij? Treden na trap. Ik kan de leuning niet loslaten. Er loopt een andere student langs mij. Kan ik je helpen? Heb je hulp nodig? Zal ik haar vertellen dat ik dit elke dag doe? Dat ik hier studeer? Niet hier ben voor een uitje van de Zonnebloem? Zou het haar verbazen? Zou ze me eigenlijk wel geloven? Maakt de zwarte wandelstok onder mijn verlamde arm dat ik hier zichtbaar niet hoor? Omdat de kunstenaar de bloedmooie able-bodied supermens is? Valt het dan zo op dat ik dat niet ben? Hoe lang had je roes kreun? Dit was best wel uit één gedachte, gewoon een soort flow. Ik denk een minuut of 15. Oké. Even hoe het proces, want dan had je een idee en dan begin je denk ik maar in je zin. Hoe werkt het dat bij jou? Dat is voor iedereen echt heel anders, maar voor mij is het meestal echt dat dan komt er een zin of een deel van de tekst in me op en dan gaat het gewoon stromen en dan gooi ik die hele tekst eruit. En dan begint redigeren, dus dagen, weken daarna steeds opnieuw naar lezen, steeds iets aanpassen. Maar het idee komt bij mij meestal in 1 keer wel. Ja, dat wel. Maar goed, het verwerken, wat zo zei, het redigeren. Dat is echt woordje erin, woordje eruit, komma anders. Iemand anders laten lezen, feedback krijgen, het niet eens zijn met die feedback, besluiten dat je bij je eigen idee blijft. Hier is dat voordat toen deze opleiding begon. Hier is toen al het besef dat een tekstcrew zo best arbeidsintensief is. Hè? Nou, wat ik heel erg zei toen ik bij mijn toelating was, ik wil leren schrijven als ambacht in plaats van ik heb een briljant idee en ik schrijf een tekst op. Dus dat is wel echt het beeld dat ik had van dat wil ik hier leren. Van het leren als een proces en als een werkje in plaats van als goddelijke inspiratie en iets opschrijven. Maar zo'n opleiding nou heel erg waarom eigenlijk de squalbanken niet vanwege grammatica, spelling en al dat soort taalregels? We hebben 1 vak taalvaardigheid waar we wel echt zitten op inderdaad wat is de goede grammatica, wat is de goede zinsopbouw.
Dus dat is eigenlijk 1 vak. En je wordt wel verondersteld het bij al je andere vakken toe te kunnen passen. DT-fout is wel gênant, zeg maar. Ja, maar een heel programmeerlijk meisje die fout nog steeds. Is dat het studeren of leidt hij dat? Bist in dat opzicht heel taalgevoelig? Nou, ik heb op de middelbare school mijn 7 jaar door Latijn heen geploegd. Dus daar heb ik wel een aardig taalgevoel gekregen. Ja, precies, ja. Ja, want maar die wil lezen natuurlijk. Ja, nee, absoluut. Schrijver worden zonder taalgevoel, dan ben je wel de sjaak. Ja, dan kom je meestal niet zo heel ver, hè? Nee. Nou ja, Het die is een creatieve... beetje alsof je muzikant bent en toondoof bent. Dat Ja, is ook ja. een moeilijke combinatie. Ja, en toch aan de andere kant, die creativiteit kan ik het in het idee zitten, hè? Dat is misschien Nee, qua absoluut. grammatica net eerst sterk hoest te wijzen, of spelling, ik neem maar wat. Ja. Maar Maar daarom ben je als in schrijver, verhaaltjes... als schrijver ben je heel erg een collectief. Als klas ook. Dus iedereen weet waar hij sterk in is. En je voegt allemaal wat toe om samen een product te maken. Ja, want toen kun je de creativiteit houden om een heel mooi liedverhaaltje te vertellen. Dus zo. Sommige mensen zijn heel goed in hele mooie beelden maken en gevoelens oproepen. Ja. Waar bist u het best in, Tinkst? Best dan wel correct bezig natuurlijk. Dat vind ik een hele moeilijke vraag. Ik denk dat ik wel goed ben in het verhaal en het verwoorden of zo. Ja. Maar goed, daar bist ik nog voor aan het studeren om daarachter te komen, denk ik. Of, Ja, gelukkig wel. Wat hast bij zijn opleiding nog genoeg opties straks? Nou, wist wat, ik ga een beetje naar links, een beetje naar rechts. Kist mee horen we nog kiezen binnen zijn opleiding in verschillende stromingen? Ja, absoluut. Jaar 1 heb je een heel vast programma met heel veel vakken om soort van je basisvaardigheden gewoon goed te leren. Maar vanaf jaar 2 kan je gaan kiezen van wil ik meer poëziekant op, wil ik meer podiumkant op, meer proza. Meer non-fictie kan ook. Dus journalistiek schrijven. Want de klasse was toen eerst. Wat doen er meest? Nou, ik krijg dus dit soort teksten schreeuwen. We hebben wel aardig wat echte dichters in de klas. We hebben aardig wat mensen inderdaad die theaterkant leuk vinden. Maar ook echt wel boekenschrijvers. Het is van alles. Grutte klasse? 26 mensen verdeeld over 2 klassen. Nou, dat is een behoorlijke groep. Ja, Ja, ik zou kunnen zeggen, zoveel schrijvers hebben we niet nodig. Maar ja misschien maar ook wel, want uiteindelijk met het woord kan je alle kanten... En dat is een van de belangrijkste dingen. Iedereen kan lezen en tekst verandert de wereld. Dus nee, is het een leuke klas met leuke mensen? fantastisch. Als in dat opzicht is een leuke studententijd. Ik heb het zo getroffen met mijn klas. Echt allemaal zulke lieverds. We zijn ook met z'n allen naar Berlijn geweest in het najaar. Dat was best wel een uitdaging voor mij en heel spannend. Maar ze omarmen me en helpen me. Maar betuttelen me niet. Dus ik ben heel blij met mijn klas. Nee, dat ligt mij nog het ergste in. Dat is betutteld worst. Oh god, ik begin Ja. er niet over. Nee. Want du bent net zielig. Nee, absoluut niet. Toch? Nee, ik was in de werkplaats op school en toen deed ik mijn jas aan en een vrouw die pakt mijn jas en die tilt hem bij me aan. Dat ik echt denk, oh, blijf van me af. Als het worst vregens wordt. Nee, dat is inderdaad de regel. Als ik hulp nodig heb, dan vraag ik dat. Ja. Wist Fiels dat in dat opzicht wel serieus nam wist? Of komt het nog wel vaak in dit soort betuttelende momenten te lonen? Nou, dat is alleen met vreemden. Maar ik heb nu inmiddels een soort van de vrijheid in mijn leven dat ik kan kiezen om ook niet gezien te worden als iemand met een beperking. Zo ging de enige plek waarom ik nog loop met mijn wandelstok is in de trein. En laatst was ik eigenlijk per ongeluk met de trein zonder wandelstok. En toen liep ik op het perron. En dan loopt een vrouw langs mij en die stoot tegen mijn schouder aan. En ik ga bijna om en ik schrik zo erg. Ik denk, wat doet die vrouw nou? En het kost me heel veel tijd dat ik me realiseer van dat is normaal. Mensen lopen tegen elkaar aan. Ja, het botst soms. Ja, ik ben er namelijk ook heel goed in. Nee, maar als je botst nooit tegen iemand aan met een wandelstok. Nee. Dus toen realiseerde ik me een soort van voor het eerst weer van... Ik word gezien als normaal. Dat was een heel gek moment. Ja. Ja, typisch als meidje komt dan botst alle kanten op. Ja? Ik ben er Ja. vrij onhandig in. Ik zal zo meteen op de weg terug even afstand houden. Ik ben heel goed in het bezorgen van blauwe plekken wat dat betreft. Maar ik doe het nooit meer opzet, dus bij deze. Excuus alvast. Ja, nee, ik zal even gepaste afstand houden vanaf nu. Maar even dat dier dus wel wat mij. Die van oké, ik krijg nou een stomp omdat het per ongeluk gaat. En ik ben dus... Dit is een normale situatie Ja, eigenlijk. dat was een soort van... Ik voelde me heel eervol erdoor of zo. Grappig, hoe dat er niet eens omdraaien kan. Ja. Wij zo'n geërgerd wijze van, sjog even uit. Hè? Nee, eerst had ik ook wel wat van... wat doet zij nou? Is ze gek geworden? Tegen iemand die slechte benen is aanlopen. Maar Ja, toen dacht hoe ik, durf je? dat doet zij niet. Ja, kijk toch uit. Precies, brutaal. Even nog Arnhem, want toen was het Spijker Zwolle.
Sorry? Zwolle studeert? Nee, Arnhem. Arnhem. En je bent vanuit Friesland naar Arnhem gaan? Ja. Oké, want meer dat er nog een tussenstap hier is, maar dat was dus net niet in. Nou ja, nee, wees dus vaag, maar... Bezig, ja, de revalidatie. Ja. Komen we straks nog wel even door. Yes. Hoe wie die stap om daarheen te gaan? Ik bedoel, best van uit huis naar Arnhem gang? Vanuit de thuissituatie? Ja, maar dat is natuurlijk best wel een ingewikkeld ding. Want nou ja, je bent slechter benen en je gaat studeren in de minst toegankelijke stad van Nederland. Is Arnhem echt... Arnhem heeft heuvels. Dus nou ja, als je in een rolstoel zit in Arnhem, je kan één kant op en dat is naar beneden. ja. En dan, nou ja, hoe je verder gaat, dat is een beetje, ja. Dus wij zeiden thuis altijd, Hella kan op zichzelf wonen, maar niet 3 hoog achter. Ik woon 3 hoog. Ja, En de staat mijn heuvels, ja. precies. Ja. Maar er kwam iets fantastisch op mijn pad. Ik heb nu een studio midden in het centrum en dat helpt heel erg, ja. En ja, misschien ook de leukste dagen die er is om in de moeilijkste stad van Nederland gewoon in studententijd te beleven. Dat had ik wel bij wat, toch? Ja, daar kom je wel het verste van makkelijk groeien niet, zeg maar. Nou, hier wordt het alleen maar makkelijker als zo. Nou, ik moet ook wel zeggen, na een half jaar bij mijn ouders zonder wat te doen, was ik wel heel blij om te weg te gaan. Wist er ook wel kleer mee in dat opzicht? Je begrijpt me goed, ik vind thuis zijn heel fijn, maar een half jaar en geen dagelijkse activiteit, die wordt echt cabin fever tot de max. En dan bent denk ik op een leeftijd, dat is gewoon een wereldteam was, toch? Absoluut. Ja. Wat even los van die beheining. Bist u een reiziger? Vind je het mooi om ergens oors in te gaan? Een nieuwe wereld te ontdekken? Al is het Arnhem of Berlijn? Nou, het is wel, ik vind het wel leuk om nieuwe plekken te ontdekken, maar wel met een soort mate van comfort. Dus ik ga niet backpacken door Cambodja of zo. Nee, bent wel een beetje een luxe dier. Eigenlijk. Ja, dat is wel heel gênant, maar Nee, dat mij. wel een hotelletje in Kopenhagen word ik dan wel gelukkiger. Ja, dan moet wel van- 3 sterren zijn. Nee, dat nog net niet. Oh, Maar bij wijze van spreken, liever een hotel dan een hostel. nou, een hostel, ja, eigenlijk wel. Ja, nee, ik probeerde die even... Ja, nee, ik had een dochter, ja, die ging ook net voor de hostels. Ja, die, ja, minstens Nee, 3 maar het is sterren. ook gewoon heel lastig. Want weet je, als ik s'nachts mijn bed uit moet en zonder mijn spalk en mijn dingen 600 meter moet lopen naar een badkamer, dat is gewoon echt heel onhandig voor mij. Ja. Dus, nee, ja. Nou, en dan maakt het gewoon een luxe diertje wezen, toch? Ja, maar dat vind ik wel gênant, dus ik wil het wel even verantwoorden. Ja, precies, ja. Dus dan kist het ook op mijn broeken. Mooi, toch? Ja. We gaan weer naar muziek daar. Ik trof een opname van Theo Nijland. Ja, Loopt de regen in. Ik vond nog een mooie live-opname van het VPRO-programma Vrije Geluiden. Met Gitaar om het nummer zelf. ja. Waarom? Nou, dat is ook een leuk verhaal. Ik had op het conservatorium had ik 1 vak dat heette zanginterpretatie. Dus dan werk je aan de betekenis van de liedjes die je zingt. En dat heb je in een groepje met 4 mensen. En ik had die les en een jongen uit een groepje zong dit nummer. En tijdens die les, ik klapte gewoon helemaal dicht. Ik vond de tekst zo mooi, dus ik dacht, die moet ik meenemen. Klamp je niet vast aan mij. Stamp is lekker alleen door die plassen, daar in zo'n buitje verdrink je niet. Het is de regen maar. Ga die bomen voorbij en dan zo ver dat jij, als je omkijkt, je mij niet meer ziet. Piekenveld, Theo Nijland. Loop de regen in. En ik moet zeggen, ik koer hem net. Nou, wel gelukkig, want mijn man had een prachtige stem. Maar mijn gast van Joert, Hella Jet. Hogeboezem zit ik er nog even bij. Het is genoeg hoor. Oh, nou, dan hoor ik het bij Hella Jet. Met name de tekst. Daar krijg je toen Piekenveld van, Leuk, hè? Ja, en of. De eerste keer dat ik hem hoorde was van een klasgenoot, zat ik ook te huilen in de les. Kijk u lezen waarom? Nou, ik voelde me daar gewoon ook toen heel erg door gegrepen van. Eigenlijk zegt Theo Nederland, zeg maar, de zanger zegt, doe maar, ga maar. Weet je, wees niet zo bang. En dat is gewoon iets wat ik moet horen in mijn leven, want ik ben bang voor alles. Ja, is de protofobieën wat dat betreft? Ja, best wel. Ik ben heel gestrest over alles. Ja. Constant. Best constant onrustig in diezelfde? Ja. Ja. Ik heb ook bijvoorbeeld, AirTags, dus dan kan je de locatie van dingen volgen op je telefoon. Dat ik gewoon zo bang ben om dingen kwijt te raken. Ja. Ja. En dan zo'n tekst. Jouwt hij dat troost of juist herkenbaarheid? Of wat doet het mij daar in dat opzicht? Het is gewoon een soort ontroering van. Nou, ik vind het moeilijk om te verwoorden, maar het is gewoon iets van. Ja, ga maar, loop de regen in. Een soort aanmoediging bijna. Ja, Ja. kom Bijzonder. wel goed. Ja. Ja, kom wel goed. Dat zou ik eigenlijk gewoon willen kunnen geloven.
Had die onzekerheid of dat opgejaagde altijd al hoorn? Of is dat kwam toch de hersenbloeding die ze hoorn hast? Is de tijd toch verergeren? Of Het is wel meer aanwezig, maar het is altijd wel geweest, ja. Oké. Ja. Want dat had die leven wel bepaald, hè, nota. Ja, dat heeft het helemaal op de kop gezet, zeg maar. Wat gebeurde er? Op welke manier bedoel je? Gewoon letterlijk? Of? Ja, wie zit op squallen, wie is thuis? Nee, het was kerstvakantie, dus ik was net uit Arnhem, was ik weer in Friesland. Nou ja, dank God ervoor, want dat heeft mijn leven gered waarschijnlijk. Ik was met mijn vriend, was ik bij mijn 2 beste vrienden thuis in Leeuwarden. En nou ja, ik kan dit alleen navertellen van hoe ik het gehoord heb, want ik kan me er niks van herinneren. Is gewoon in één keer wie is het voort? Nou ja, het eerste, het was zeg maar hoe het voor mij is gegaan. Het was de week voor de kerstvakantie op school en we waren afsluiten. En het eerstvolgende moment ben ik al maanden in Bezerswagen aan het revalideren. En realiseer ik me van, ik weet eigenlijk niet wat de fuck ik hier doe. Ja. Dat is een beetje een gekke ervaring. Wie het één hersenbloeding of hast meerdere hoorn? Nee, het was er eentje. Eentje. Gelukkig. En een Meer dan genoeg. Ja, nee, liever helemaal niet. Ja, nee, precies. Het wie dus een hele heftige niet. Ja, Want hast het lang in coma-lijn of ik heb een half jaar in coma gelegen, ja. een jaar hier? Ja. Ongelooflijk. Daarvoor ben ik een aantal weken in Tilburg ook behandeld. Een speciale therapie die ze alleen daar doen om mensen uit coma te stimuleren. Kun je daar nog wat van herinneren? Ook niet. Mijn geheugen begint weer in juli in Beesterswaag. Jullie beetje zwaar. Dus toen was ik daar ook al 3 maanden. En hoe lang is dat inmiddels? Welke juli bedoelt? Welk jaar? Juli 2020, dat is alweer even geleden. Ja. Ja, wat gaat de titel snel, hè? Ja, bizar. Nou, ik moet zeggen, dat eerste half jaar in Beesterswaag ging verschrikkelijk langzaam. Het scherpt maar net op. Nee, god. Er komt nou, zelfs zonder stop, hier de studio in. Ja. We kunnen een hartstikke leuk gesprek gaan. Je bent met een opleiding bezig. Dat was niet de verwachting hoor. Volgens mij we koersten een beetje af op geitjes knuffelen op de kinderboerderij, zeg maar. Ja, dat weer een beetje, nou ja, helemaal hele prognose. Nou, er is nooit een prognose gesteld, maar dat is wel... ja. In Beesterswaag zei ik ook altijd, ik wil terug naar Arnhem. En hebben alle therapeuten, meerdere therapeuten, een psycholoog... zijn met me gaan zitten van... Hella, het is misschien niet realistisch. Kies misschien even iets wat binnen je bereik ligt. Anders is de klap zo hard. En ik zei gewoon, nee, wacht maar. En nou ja, nu woon ik in Arnhem. Ja, nee, fantastisch. Echt. Ik vind het een... ja, het is een wrang, maar ook weer een mooi verhaal. Hè? Het is natuurlijk heel dubbel. Want wat, toen het komen kist, was die herinneringskist, wat koerst nog dan? Ik kon helemaal niks meer. Ik kon Kon je niet het meer praten, rennen? ik kon niet eten, niet lopen. Helemaal niks. Maar ook niet zitten. Ik kon me niet omdraaien in bed. Nou ja, niet zelfstandig dingen doorslikken. Het is gewoon een plantje dus. Ik was echt een kastplantje, ja. Koest nog wel gewoon denken? Nou nee, want ik heb het niet bewust meegemaakt. Dus toen ik, zeg maar... Ik ben bij bewustzijn verklaard op het moment dat ik zelf nog niet het gevoel had dat ik wakker was. Ja. Dat was pas in maanden daarna. En toen ik erbij kwam, toen kon ik wel weer eten en wel weer praten. Maar ik kon nog niet lopen, ik kon nog niet goed zelfstandig zitten, ik kon nog niks zelf doen. En ik heel nieuwsgierig, hoe gaat het dan? Best dan nog wel bezig met teksten in inhouden, creatief? Of kist normaal nadenken? Of zit dat echt voor een deel stil? Ik denk dat ik daar toen nog niet was. Ik denk dat ik toen heel erg bezig was met gewoon van dag tot dag herkennen wie de mensen om me heen zijn, weten waar ik ben, niet constant in paniek raken. Want koest iedereen nog? Nou, mijn lange termijn geheugen is dus niet kapot. Dus ik kende alle mensen die ik kende, ken ik nog steeds. Ja, dus hij de Maar ik mem kon geen en nieuwe mensen opstaan en geen nieuwe namen onthouden. die korte geheugen weer. Ja, nog steeds veel moeite mee. Ja, correct. Ja. Was ook beginnen met school heel spannend. Van ga ik ooit de namen van mijn klasgenoten leren? Ja. Is gelukt. Met heel veel tijd en herhaling komt het wel in mijn lange termijn geheugen. Maar de weg er naartoe is gewoon een beetje beschadigd. Zit dat in tekstkroniek in de waai of juist net? Nou, Schreef een tekst en dan ben je er creatief mee bezig. Dus hij begint mij een idee. Vaak in 10, 15 minuten. Dan ga ik eigenlijk de basis wel staan. Nee, het is heel frustrerend als je dan een heel goed idee hebt en denkt, dat ga ik opschrijven. En dan een kwartier later, geen idee wat ik ooit heb. Ja. Wat zou ik ook alweer Je opschrijven? moet het echt, de truc is meteen opschrijven en meteen ook heel uitgebreid opschrijven. En echt opschrijven met het idee van jezelf soort van dom zien. Van het echt heel duidelijk maken, want anders onthoud ik het niet. Een beetje neerbuigend tegenover jezelf, maar dan, nou ja, voor alles voor het resultaat.
iedereen hier een orde verwachting blijkbaar van die, maar doe je het zelf op een gegeven moment zoiets van, ik ben een volle bak dus. Ja, dat is wel interessant. Toen ik nog in het MCL opgenomen lag, was er een arts die heeft tegen mijn ouders gezegd, misschien als we heel veel geluk hebben, kan ze op een dag met de rechterduim de joystick van een rolstoel besturen. Ja. Maar dan moeten we heel veel geluk hebben. Dat hebben ze tegen hun gezegd. Wist al eens een waarom best om We hebben haar nog eens gezien, ja. even een lange vinger. Ja. Ja. Hoe verklaar is het dat Safir kalm is? Is dat pure wilskracht? Het is wel heel veel heel hard werken en elke stomme trainingswandeling voor je wandelschema toch gewoon doen. Ik heb dus een heel wandelschema gedaan om mijn wandelafstand van een minuut of 6 uit te breiden naar een half uur. Toen ik dat bereikt heb ik het hele schema opnieuw gedaan, maar dan zonder wandelstok. Dus het is wel, daar ben ik wel heel trots op. Als het enige idee was dat wij helst die verbetenheid haast. Nee, ik denk toch gewoon kijken naar de toekomst en een soort beeld voor je zien wat niet overeenkomt met het beeld wat nu voor de hand ligt. En dan gewoon denken, nou dan maar heel hard werken, want ik wil daarheen. Ja, wat hier is. Ik ben te jong om mij deel te lezen bij deze situatie. Ja, dat wel, ja. Ja. Maar ook ik wil te veel om dat te doen. Toen het voor het eerst bewust was dat er A nog wierst en dat het eigenlijk niks koerst. Bist er, hoe zou ik het zeggen, had je daar een protte moeite mee gewoon? Of wie is het eigenlijk voor het dadelijkst al van ik ging er wat van meidje in? Of had ik periodes gewoon dat denk ik short net meer zitten? Ja, ik ben wel heel depressief geweest in mijn revalidatie. Dat kan ik me heel goed voorstellen namelijk. Ja. Dat een soort uitzichtloosheid haast. Ja, maar ook gewoon, wat ik heel zwaar vond, was het dagelijks leven, dat gewoon heel naar is. Ja, want de normale dingen binnen net meer normaal dan. Nee, hè? je bent niet thuis en je hebt niet de fijne mensen om je heen. Het was ook nog coronatijd, dus er mocht bijna niemand op bezoek komen. Dat maakt het extra zwaar. Ja. Je kan niet meer de dingen doen die je leuk vond. Superleuk om een ukulele en een gitaar te hebben, maar met een linkerhand die alleen maar een vuist kan zijn, gaat het toch lastig. Ja. Maar goed, eigenlijk binnen een paar jaar 6 jaar. Ja, nee, maar dit was natuurlijk niet de verwachting. Dus ik kon hier ook niet aan vasthouden van, oh, maar over een paar jaar studeer ik weer. En dat was niet realistisch. Dus, Nee. ja. Hier is die doel zelf wel, concreet? Of meer God, van ik show ja. wel 4 weken komen of zo? Nee, ik had heel erg in mijn hoofd van, ik ga terug naar Arnhem, wat dan ook. Al hakken ze mijn beide benen eraf, ik ga terug naar Arnhem. Ja. Maar dat is ook, om daar constant maar hoop op te houden, dat lukt 4 dagen in de week en de andere 3 moet je er anders vandaan halen en soms lukt dat niet. Want doe je nou nog steeds een protte oefeningen en trainingen om nog weer beter te worden? Ik heb eigenlijk met mezelf afgesproken, sinds ik uit huis ben, ik hoef niet meer te trainen, want het dagelijks leven is mijn training. Maar ik ben wel constant bijvoorbeeld mijn linkerpols aan het doorbewegen, om te zorgen dat die soepel blijft, want anders gaat toch dat gewricht verkalken en dat wil je ook niet. Ja, want de broek is natuurlijk minder. Ja, nee, ik kan hem niet gebruiken. Nee, Ja. maar dat kost het nog wel een productieve moeite dus. Ja, nee, Ja. maar het is ook gewoon wel toch steeds die keuze maken van, ik ga hem wel gebruiken, ook al is het moeilijk en vervelend. Ja. En dan wel je brood smeren met je linkerhand, zeg maar, helpen. Best stiekem wel heel grutsk op jezelf of net? Heel erg, Die ja. kan ik me voorstellen, ja. Nee, ik ben ontzettend natuurlijk soms ook kritisch en soms ook chagrijnig, maar ook heel trots. Als ik even uitzoom en kijk naar waar ik nu ben en waar ik 3 hoog woon en dat ik gewoon een opleiding volg, dan kan ik alleen maar gewoon echt met mijn hand voor mijn mond staan en denken, hoe de fuck is dit gelukt? En je bent hartstikke jong nog. Ja. Het kan alle kanten nog Ik op, ben hè? mezelf stokoud, maar Nou, wat je was maar mijn leeftijd haast, dan piep het voor ons. ja, maar moet je je voorstellen, ik heb dus mijn hele 19 gemist, dus ik heb gewoon een levensjaar minder dan andere mensen. Ja. Ik ben blijven hangen op 18. Nou, niks mis mee hoor. Nee. Ja. Vraag je vader maar, dat is ook nog een hele oude lul al. Die kijk ook blijven over- hangen op 18. Ja, precies, ja. Ja, we blijven alleen een beetje hingen, hè. Maar ongelooflijk, West nou steeds, West best. Ja. Dat Het is heel leuk. Ik zit echt een aantal keer per week zit ik aan mijn eettafel en denk ik, wat, het is mijn leven. Dat is zo bizar en ik ben er zo gelukkig mee. Want als het leven was, ja, natuurlijk, hier is dit probleem net gewoon. Nee. Maar als nou het leven best gelukkig van was. Binnen de omstandigheden heb ik echt de jackpot gewonnen. Ja, wat ik al zei, lever net natuurlijk, maar goed, het is net oors. Nee. Dit verhoren stek net meer natuurlijk. Nee, precies. Maar het kan nog wel Uiteindelijk weer moet je beter ook gewoon een soort van kijken naar dit is de situatie die ik heb. En in die situatie heb ik zo ontzettend veel geluk gehad. Ja. Ik
heb het mooiste huis van Nederland, Arnhem en omstreken. Dus ik heb de leukste opleiding van Nederland, Arnhem en omstreken. Arnhem is wel een hele toffe stad wat dat betreft. Heel ontoegankelijk, maar heel tof, ja. Ja. Nou, maar ze hebben goed klagen bij de gemeente. Ja, maar die heuvels, nou ja, je moet dus bulten zeggen, heb ik geleerd. Het zijn geen heuvels, het zijn bulten. Die kunnen ze niet weghalen, denk ik. Ik Maar ik vind het wel een grappig iets. Dan word je slechter been en dan wil je gaan studeren. En dan besluit je dat te gaan doen in de enige stad van Nederland die niet vlak is. knappe keuze, ja. Maar het zei wel... Gewoon dom, ja. Ja, maar het zei wel wat. Hoest toe, om het even populair te zeggen, niet een wedstrijd eerst. Dat is wel waar, ja. Oké, Jim haar bulten en heuvels. Kom maar Oké, op. moet ik 3 hoog? Prima. Ja, Doe ik dat. kom vechten dan. Ja, nee, maar er zit ook een soort simpel hit in van, dan doe ik het toch gewoon. Nee, dat is inderdaad wel zo, ja. Hoe had die om... Ja, hoe is het om patiënt te wijzen, vreek me zo voor een jong mens? Want het lijkt mij ook heel irritant dat iedereen Irritant mij is een te bezorgde klein. blik altijd naar die zit te zeggen van... Nou, Famke, hoe gaat het mij die? Nee, irritant is echt... ik vond het verschrikkelijk. Nou, ik kan me dat zo goed voorstellen. Maar dat is ook een persoonlijkheidsding. Want ik kan er niet, vind het niet fijn als mensen aan me zitten. Als mensen zich met me bemoeien. Dan is het heel lastig als je 10 maanden opgenomen bent. Nou ja, en dat ik in een soort van slachtofferrol dwongen was. Van, ach Famke, wat is het erg met die? Nee, maar ook als je in een rolstoel zit, moet je maar eens op letten. Mensen gaan opeens, als ze met praten, gaan ze door je knieën. Door hun knieën. En zachter praten Ze misschien. leggen een handje op je schouder soms. Dat vond ik echt zo raar. En dan gaan ze ook fluisteren. Ongeveer wel. Je Ja. wordt wel een beetje een kind, ja. Ja, nee, dat bedoel ik van. Gaat het een beetje? Ja, maar dat is een heel grappig verschil. Want met in een rolstoel ben je een klein kind. En dan heb je een wandelstok en dan word je een oud wijf. Ja, en dat in 2 minuten. Precies. Ja. Nee, in mijn situatie gewoon 20 ben je nooit. Goh. Vind het zo super dat je best. Ik vind het zo leuk dat je me hebt uitgenodigd. En we gaan weer even muziek draaien. En nou ja, maar we maar in Parcels draaien, vind je het niet? Parcels? Ja? Ja, zal ik wat over vertellen? Ja? Nou, Parcels is gewoon een hele toffe funkband. En dit is de eerste single van een nieuwe album. En het heet ook heel toepasselijk Coming Back. Dus het is de comeback single. Dat is leuk. En Parcels was het eerste het eerste concert waar ik weer ben geweest sinds ik ziek ben. Op een minder valide platform in mijn rolstoel. Dus dat is nog, daar werken we nog aan voor de volgende. Maar het was al, mijn doel is volgende Parcels concert wil ik staan. Ja, lekker een funky nummer. Coming Back van de band Parcels. Wien Leslie nog in Nederland. En hier van de meesten bij het publiek. Wie mijn gast van Joert. Hella Jet. En zij is fan van deze groep. Ze zit op de opleiding Creative Writing in Arnhem. Perry Vlien had een slimme hersenbloeding, hoor, maar ik ga er even bij zitten. En nou, ze jongen eigenlijk geen kwartje meer voor, om het even plat vries te zitten. Maar het is intussen Safia dat ze hier zit, dat ze schreeuwt, dat ze praat, dat ze eigenlijk hartstikke prima functioneert. Eén ding nog even over, was toen mij maken hast, want was in coma-lijn. En op een gegeven moment komt het in een soort bewustwordingsgradaties te lonen. Doe wist 4 voort, hè, op een gegeven moment. Ja. Kun je dat merken dat het op een gegeven moment een laagje wat dichter bij de werkelijkheid komt? Hoe werkt dat in die holle? Hier staat zelf trots, dat steeds dichter bij de oppervlakte wegkomt. Nou, voor mij was het wel het echt in coma liggen. Dus niet bewustzijn, dat is... Nou, dat is niks natuurlijk. Dat is echt, nee, dat is Nee. niks. En voor mij was ik pas weer op een heel laat moment weer terug. Want ik ben medisch gezien, toen ze op een PALOK-schaal heet, dat ben ik bewust verklaard. Maar toen was ik zelf nog echt niet bij de wereld. Dus dat noemen we ook altijd licht aan, maar niemand thuis. Precies, en daar heeft echt nog geen herinneringen aan. Nee, helemaal niks. Ik was pas een maand of 2 of 3 daarna een beetje zwaar, toen ik een beetje zwaar was. Toen ben ik weer pas weer dingen gaan registreren. Ja. Want zoals ik het zie, is bewustzijn het vermogen om het heden te kunnen onthouden. Maar ik daarin zitten weer gradaties. Ja, nee, ik ben echt nog het eerste jaar nog dat ik er wel was, maar dat ik gewoon steeds meer een soort van bewust werd van de dingen om me heen. Maar dat heb ik niet heel erg meegemaakt. Dat is gewoon in je eigen ervaring vanaf het moment dat je er weer bent, ben je er weer. En dat je de boel nog niet zo goed meekrijgt. Nou ja, je realiseert je wel, je onthoudt niks, maar ik heb in elk geval het gedacht van wat ik nu ervaar, dat ervaar ik wel echt of zo. Want
een hele belangrijke therapie hier in Ljouwert volgen, vertel eens mij. Ja. Die is alleen in Ljouwert en Utah, ook in Amerika. Ja. Ja, er zijn ook Nederlanders die zijn naar Utah gegaan om het traject te volgen. Maar het kan dus hier in Leeuwarden bij de praktijk Maarsing en Van Stijn kan het ook. Wat doen ze dan met die? Nou, het heet neuroplasticiteit. En wat ze doen is ze proberen hersengebieden die, zeg maar, paadjes die soort van verstopt zijn geraakt weer te activeren en weer vrij te maken. Ja. Het is een heel bijzonder traject wat je doet. Je gaat eerst een half uur high intensity intervaltraining doen. Dus heel hard sporten op een home trainer om je hersenen te doorbloeden. Ik doe dit uit mijn hoofd, dus ik weet niet of ik het goed zeg. Maar dan ga je een uur cognitieve training doen. Dus allemaal hersentaken, dus denktaken, spelletjes om die paadjes soort van in te zetten. Met doorbloede hersenen. En dan ga je een uur in de rust, maar dan ook met allemaal geluiden en dingen om hersengolven te activeren. Het is heel innovatief allemaal. En ik stond er ook best wel sceptisch in van, wat ga ik nu doen? Maar het heeft echt zo geholpen en zoveel opgeleverd. En had dat nog invloed gewoon op het aanwezig zijn in dit leven? Nou ja, wel in de zin dat ik opeens kon onthouden wat ik had gedaan die Ja, week. Dus ja. dat zou je ook aanwezigheid kunnen noemen, ja. Wat best is nou voor een gevoel? Ben je er 100% of zit je op 80 of 90%? Nee, ik denk wel dat ik 100% ben. Maar ik heb dat zelf altijd zo ervaren. Want nou ja, je bestaat gewoon, je bent gewoon. Dus je realiseert je niet van, misschien ben ik er niet helemaal. Nee. Maar de kist wel eens momenten had ik denk, hé, verleden weken wie ik me hier nog net van bewust, maar no wol of zo. Of 2 maanden verleden, hier ik dit nog net, maar no wol. Merk je dat soort verschil? Of gaat het zaggeleidelijk dat je het amper terug hast? Ik denk dat je het amper door hebt. En het is ook moeilijk om te vergelijken. Want mijn geheugen is nog steeds natuurlijk slecht. Dus ik kan zo van, hoe stond ik hier vorige week in? Ja, geen idee. Nee. Je bestaat uiteindelijk ook gewoon. Dus je bent er niet altijd mee bezig. Hoe gaat dat met die creativiteit? Wat ik zei, het geheugen is nog net sterk. Maar qua creatief denken, blijkbaar, ik krijg die tekst van die jet. Kist hij vrij in denken in Tusken? Ik ervaar niet dat ik daar word tegengehouden. Nee, daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Nee. Daar kist ik heel gefrustreerd door rijden. Van ik wil, maar het wil net. He? Maar dat hast net. Nee, dat heb ik niet. Gelukkig niet. Kist lekker vrij uit, associëren. Er komen stomme ideeën in me op. Ik merk wel dat ik slecht ben bijvoorbeeld als klasgenoten bijvoorbeeld ingewikkelde poëzie schrijven, dat ik het snel niet snap. Maar ik heb er ook wel teruggekregen van, dat ligt niet aan jou. Soms is poëzie gewoon niet te begrijpen. Sommige schreeuw ik via ingewikkelde gedichten, hè? Ja. Ja, nee, dat mag je net onloeken. Nee, precies. Ja, dan kist ik te ingewikkeld schreeuwen. Dus ja. En ik schrijf dan zelf gewoon alleen maar makkelijke poëzie, want dat begrijp ik tenminste. Ja. Ja, maar iets simpel vertellen is het moeilijkste wat er is. Tenminste, zo zorg ik dat. Ja. Wij was heen, had je enig idee? Was het songschreeuwer worden? Best wel concreet bezig met een voorstelling of een boek? Ja, of zit er echt nog in dat proces? Ik ben lekker aan het aftasten. Ik ben nog aan het aftasten, ik zit in het proces, maar ik heb heel veel ideeën. Ik wil heel graag misschien een beetje de kleinkunst of cabaretkant op, dat lijkt me heel leuk. Liedjes schrijven wil ik absoluut mijn eigen maken. Nou, ik heb een heel stom project gedaan op Snel, een heel leuk project gedaan met een beetje een suffe tekst over een bellenblaasmachine. Die heb ik Jos genoemd en dat vind ik dan heel grappig. Dus Ja, dat wil je ook een opdracht? Ja, we hadden een projectweek voor het vak tekst en beeld. En dan werkten we samen met de opleiding Comic Design uit Zwolle. Dus allemaal striptekenaars. En we kregen vond ik een hele leuke opdracht. We kregen €5. En de opdracht was, koop een zo waardeloos mogelijk object op Marktplaats en maak daar een kunstwerk over. Dus wij een Marktplaats afzoeken, wat koop je voor €5? Iemand biedt aan een bellenblaasmachine in de vorm van een walvis. Dus een plastic walvis die bellen blaast uit zijn mond. En dat vond ik een briljant object, dus die hebben wij gekocht. En die heb ik Jos genoemd. En toen heb ik een liefdeslied voor Jos geschreven. Hoe is het net voor te dragen, maar waar gaat het over? Wat gebeurt er met Jos? Het lied is op de melodie en muziek van Your Song van Elton John. En het gaat dan, Jos is een walvis die belletjes blaast. Dat hij het echt doet, heeft mij wel een beetje verbaasd. Want ik vond hem op Marktplaats, dus ik had niet veel hoop. Maar nu zing ik hier toch mijn liefdeschone toop. Je kan zo goed bellen blazen, het is je talent. En al stond je gras te grazen, ik had je nog herkend. Je bent mijn walvis, je bent mijn walvis. Je bent mijn walvisvriend. Ik hou zoveel van je, ik ben zo verliefd. Dus mijn liefdesbrief aan Jos. En dat via Marktplaats? Dat via Marktplaats voor €5.
Ik vond de een... kunstacademie. ja, mooi toch? Geer vooral terug. De beste maar correct bezig. En hoe lang duurt de opleiding eigenlijk? Hoe lang was het nog? 4 jaar. Oh. Dus we hebben nu 1 semester gehad. Ik heb gelukkig nog alle tijd. En ik is nog trein heel hier bij die Bulten in Arnhem op dus. Ja, Ja, ik ben dus heel blij dat het nog zo lang duurt. Want ik heb natuurlijk mijn eerste opleiding maar een half jaar mogen doen. Dus ook dat ik nu soort van verder ben, dat is een heel tof gevoel. Ja, ik kan me goed voorstellen dat dit gewoon al meidje was. Als het even kan. Ja. Ja. We blijven die volgen en kom nog eens een keer succes. En ik daag u om eens een keer met een festival te komen. Ja. Dus, Misschien niet over een walvis, maar... ik let de creativiteit is geheel aan u. Dus bij deze gaan we een afspraak. Ja, als je me 5 euro geeft voor Marktplaats... Ik krijg toch 4 euro van mij. Ik stuur maar een tikkie, betaal ik Dat is 5 ook een euro. goede manier om als kunstenaar geld te verdienen. Gewoon Ja, nou, radiopresentatoren gewoon vragen om bijdrages. Ja. ik ben er helemaal voor. Ja. Goed. Ik vond het bijzonder leuk dat je er wierst. Dankjewel. Ik vind het bijzonder moedig hoe je een leven oppakt hast. En dat is absoluut talent. Maak er wat van, succes, maar dat Dank komt voor wel goed. deze kans ook. Je bent fanatiek genoeg, denk ik, om er nog volle meer van te meiden. We draaien nog één plaat, dat mijzelf even uitlezen. Fulfpack, hoe maak ik Wolfpack, het? ja. Fulfpack. Wat is dat voor groep? Wolfpack is heel leuk. Het is een funkbandje. Ze nemen vaak op in Duitsland, in Berlijn, in de Hansa-studio's. Dus daarom heten ze Wolfpack, maar ze zijn Amerikanen. Wolfpack is heel leuk. Het is echt zo'n muzikantenbandje. Dus op conservatoria en zo zijn ze heel bekend. En ze zijn verschrikkelijk goede muzikanten. Het is heel leuk. Elke muzikant speelt en zijn hoofdinstrument, maar zingt ook. Maar speelt ook ongeveer elk ander instrument. Dus ze roleren constant. En ze hebben net een nieuw album uitgebracht, Schwitz. Een waanzinnig album, er staan heel veel goede nummers op. Waaronder dit nummer, All That's Left of Me Is You. Het is een heel mooi verhalend nummer over eigenlijk een hele kleine mooie liefde. En dat vind ik heel mooi. Dank u wel. En succes. Dank u wel. I'm just a friendly ghost.